Zegt zo even, we kunnen aanvallen. Mag ik u uitnodigen om de zaak te bekijken? Direct rechts om het hoekje staat voor de liefhebbers iets te drinken. Welkom. Hier staan we op de schieten. Hier, niet doorgaan. Niet Dat is nog nooit gebeurd.
Joes vertel, de Kammerzettersbak, bedankt voor dit feestelijk tintje wat jullie aan onze opening geven. Wat tot na de oorlog wij hier kunnen genieten van een drankje naar believen. U hoeft geen tot beneden te zijn.
Dames en heren, toch deze dag gaan we sluiten of vervolgen zoals u wilt met het Soranus gebeuren. Hebben, kan misschien ook aangekondigd worden. Dat regelt u allemaal maar met Arie. En als voor sommige mensen de muziek te hard staat, dan vind ik ook dat Arie dan Hey, joh, gaan we naar van Dijgen of meneer? Regelen? Ja. Legen zo, joh. Weet je wat ik op zoek heb? Ik op zoek zie. Laten we dat nog eens lezen. Wil dat wel? Pardon me, do you have change for a quarter? I gotta make a phone call. Thank you. Oh, I hope this one won't take me my changes today. It's on like a hard day today, you know. Let me see what's happening with the address before I go out. How you doing? I hope you're fine. Did your day take you some changes? Did I mess up your mind? I just called to say that I'm on my way. Oh, and I'll see you when I get there. I hope you're in the mood. Man's home is his castle, and I'm coming home to groove. Oh, and I'll see you when I get there. I'll see you when I get there. And I'll be in for the evening and Hey, de film is